Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs les associés. Goedemiddag allemaal, dames en heren aandeelhouders. We zijn erg blij dat jullie er vandaag bij zijn voor deze nieuwe algemene vergadering van Quorum XL. Zoals u weet hebben wij deze georganiseerd met inachtneming van de sanitaire regels. En we hebben een live uitzending. Want vanwege de context kunnen wij dit niet als een in-person vergadering organiseren. We hopen dat we snel weer in contact met u kunnen treden en we zullen dat doen zodra het mogelijk is. Ik ben Baptiste Bruno, ik ben directeur partnerschappen en ik heb het genoegen om deze voor algemene vergadering te presenteren. De vergadering bestaat uit 2 onderdelen. We maken de balans op van 2020. We gaan kijken wat Quorum in het jaar gedaan heeft en vervolgens gaan we kijken naar de perspectieven voor 2021, de evolutie van uw belegging binnen Quorum XL. Ik wil u tevens aangeven dat er een chat beschikbaar is. Ik zal jullie vragen doorgeven aan de verschillende sprekers, maar als wij niet de tijd hebben om al de vragen te beantwoorden, dan kunt u naam en voornaam en aandeelnummer aangeven, zodat wij contact met u kunnen opnemen en een detail antwoord kunnen geven op jullie vragen. Dan geven wij nu het woord aan Delphine Godot. Zij is directrice compliance en interne controle. Bedankt Baptiste. Goedemiddag allemaal. Zoals u ziet, zit ik ook achter mijn scherm. Ik kan er vandaag niet bij zijn. Ik vind het fijn om vandaag de algemene vergadering van Quorum XL voor te zitten. En voordat ik een officieel open, moeten we wat officiële juridische formaliteiten afwerken. Allereerst de samenstelling van het bureau. En ik vraag aan Karine Kalek, juridisch directrice die ook achter haar scherm zit, om de secretaris te willen zijn van deze vergadering. Dat heeft zij al geaccepteerd en bedankt daarvoor. Vervolgens het quorum. Om geldig te kunnen besluiten moet er een minimumpercentage stemmen al uitgebracht zijn. Ja, jullie hebben vanwege de context per brief kunnen stemmen en de stemmen voor de gewone vergadering. Daarvoor moet een quorum zijn van 25%, maar we zitten maar aan 20,79%, dus het quorum is niet gehaald. Dat betekent dat ik aan het einde van de vergadering alle verschillende beslissingen voorlezen die worden voorgesteld, maar u krijgt vandaag niet het definitieve resultaat, want dat kan pas na de tweede ronde die plaatsvindt op 3 mei en daarvoor krijgen jullie een tweede oproep in de komende dagen. Wat heel belangrijk is, dat de aandeelhouders die al gestemd hebben hoeven niet opnieuw te stemmen, want alle stemmen worden behouden. Maar al de personen die nog niet gestemd hebben, wil ik uitnodigen om tussen nu en dan hun stem uit te brengen. En ik kom zo meteen terug voor het voorlezen van de beslissingen en ik geef nu het woord aan Frédéric Puzin. Die zal een korte inleiding geven. Goedemiddag allemaal, welkom voor de 4e gewone algemene vergadering van Quorum XL. Voor ons is deze algemene vergadering een belangrijk moment, want maakt het mogelijk om tegen jullie te vertellen wat wij gedaan hebben met jullie beleggingen in het afgelopen jaar. Om te zeggen wat de perspectieven zijn voor het komende jaar. En u tevens uitleg te geven over vragen die u misschien heeft, met name over al het werk dat dagdagelijks wordt verricht. En dan met name in dat hele bijzondere jaar 2020 met de huurders, de economische situatie en ook iets meer zeggen over onze overtuigingen, over wat wij vinden van het Verenigd Koninkrijk. En daar zullen wij in deze vergadering op terugkomen. En u kunt vragen stellen in de chat. Bedankt Frédéric. We gaan nu beginnen met de algemene vergadering. Ik geef nu het woord aan Jonathan, die gaat het hebben over jullie, over de aandeelhouders, over jullie die belegd hebben in Quorum XL. Goedemiddag allemaal. We gaan dit eerste gedeelte beginnen met jullie. Laten we het hebben over jullie. Allereerst de werving en de groei. Er waren eind 2020 meer dan 22.000 aandeelhouders.
En een omvang van meer dan 900 miljoen. Dus ondanks de economische context een groei van meer dan 50% in 2020. Dus een hele mooie groei in 2020. Jonathan, wat betreft de groei van het vastgoedfonds, hebben de mensen ook geld teruggetrokken? Hebben we er meer gehad dan gewoonlijk? Quorum XL is inderdaad een jong vastgoedfonds. Vastgoedfonds, dat is de werkelijke economie. En we hebben dus ondergaan wat wij allemaal zelf ook ondergaan hebben. Dus dat er iets meer is teruggetrokken, dus iets meer verkoop van aandelen. Omdat er met name meer echtscheidingen zijn geweest dan de jaren ervoor. Dus net als de werkelijke economie en dus de persoonlijke situatie, meer echtscheidingen in 2020 en er zijn dus meer aandelen teruggetrokken. Wie zijn de aandeelhouders van Quorum XL? Wie zijn die 22.000 aandeelhouders en wat zijn de bijzonderheden van jullie, de beleggers? Allereerst Quorum XL, dat is ons vastgoedfonds dat het jongste is qua aandeelhouders, want zoals u ziet, 42% van de aandeelhouders zijn jonger dan 45 jaar oud. Dus een heel jong vastgoedfonds, misschien ook omdat er meer risico is, want we hebben het wisselkoersrisico. Dus mensen die meer risico willen nemen zijn meestal jonger. Dus dat is het eerste punt. Daarnaast zijn in het vastgoedfonds alle sectoren vertegenwoordigd. We hebben bij de aandeelhouders vrije beroepen, gepensioneerden, ondernemingsleiders en dergelijke. Dus alle sectoren zijn vertegenwoordigd. En wat ook interessant kan zijn voor jullie is om te weten in welke vorm jullie hebben ingeschreven voor Quorum XL. Zoals je weet, Baptiste kan er op verschillende manieren worden ingeschreven, of met belegging, of naar de bank te gaan en te vragen om een lening om de aandelen te financieren. En het is ook mogelijk om te investeren door een splitsing. In bepaalde gevallen kan dat fiscaal interessant zijn. En dat kan ook door geprogrammeerde betalingen. Dus elke maand vanaf €50. En door het dividend opnieuw te investeren. En sinds 2020 is er ook een nieuwtje. Dat is investeren via het Quorum Life programma. Dat is een programma van de maatschappij die wij in 2020 hebben opgericht. Misschien kan je terugkomen op de verschillende prijzen. Er zijn een aantal trofeeën behaald. Kan je daar iets over zeggen? Ja, inderdaad. In 2020 heeft uw vastgoedfonds 5 nieuwe prijzen gekregen. Met name om de volgende redenen. Het goede beheer van jullie vastgoedfonds, de prestaties van het vastgoedfonds en ook de dienstverlening aan de beleggers. Ik kan er misschien één noemen. Die is nog vrij uniek in de wereld van de vastgoedfonds. Is dat er elke maand een potentieel dividend wordt uitbetaald. Dus een maandelijks dividend. En deze prijzen zijn verstrekt door gespecialiseerde tijdschriften, met name Vivre votre argent.